recreatiecentrum een keer gebasketbald. En ik vond dat toen al meteen leuk. Amsterdam gaan basketballen en uiteindelijk in Nederland team gekomen. Volgens de handicaptensport zet zich in om te zorgen dat iedereen met een beperking kan sporten. Om het sportaanbod groter en beter te maken en om meer aandacht te vragen voor de gehandicaptensport. En hierbij worden we gesteund door de Vriendloterij. En daarom wil ik alle deelnemers bedanken voor het meespelen. En